Hoe staat het klaar? Tweede. En jullie? Vierde. Hoeveel mensen is het? 3. Ik ben zo winnen vandaag. Sta je op 6 of sta je op 8? 6. Ga je scoren vandaag of... Hoe lang tijd dat je hebt gescoord, hè? Komt goed. Hoe is dat voor jou, Elgin? Ik nu ben je grote boer lekker aan het ontbijten bent. Leuk. Ja. Ja. Hoe vaak ben je hier? Alleen op vrijdag en zaterdag eigenlijk. Wat doe je dan hier? Slapen. En eten eigenlijk. Daarna gaan we naar PlayStation, ja. Hoe moet die gaan? Wie is er beter? Ik. Ja, ik speel niet meer, maar ik ben zo wel beter. Dat het 1-0 dicht. Ja, helemaal. Zie je gewoon tegenwoordig. Nee, maar het is wel leuk. Dat hij vrijdag altijd er is. En zaterdag ook als hij moet spelen. En soms als ik zondag moet spelen, blijft hij heel het weekend. En dan komen mijn ouders ook, dus het is wel leuk. Eigenlijk altijd buiten aan het voetballen. Met vrienden. En dan later nog met mijn broertje toen die wat ouder werd. School was klaar, meteen naar buiten. En dan s'avonds nog trainen. Toen nog ja, amateurclub. En mijn moeder gaf me altijd een bepaalde tijd om thuis te komen, maar het ging niet altijd goed. Als je in een potje zit, dan ga je niet weg. Je moet je hem afmaken ook. Ik denk dat mijn ouders mij en mijn broertje heel goed hebben opgevoed. Door hen ben ik eigenlijk de persoon die ik nu ben. Respect stond altijd op één. Vooral voor anderen. Beleefdheid. Ik denk mijn vader was misschien iets vrijer dan mijn moeder. Mijn moeder was, ja, ik kan het wel gewoon streng noemen, ja. Maar ja, het heeft me uiteindelijk wel gemaakt tot wie ik nu ben. Thuis waren we altijd gewoon met z'n vieren samen. Nu is dat wel anders natuurlijk, nu ik alleen woon. En ik hoor ook wel vaak dat ze dat missen. Ik mis het ook, eerlijk gezegd. Maar ja, het waren altijd mooie momenten. Op school was ik ook niet de liefste jongen toen. Dus ja, en ja, ik vond voetbal wel leuk. Hun vonden niet per se van je moet het halen of iets. Dat was meer van als je niet gedraagt op school, ga je van voetbal af. Dus zo was het een beetje, dus ik werd totaal niet gepusht. Je zegt school was je soms een beetje lastig. Hoe kwam dat? Ik was wel gewoon een vervelende jongen. Vechten. Vechten, ja. Dat was meestal het probleem bij mij. Ik was een slimme jongen, maar het vechten was een probleem. Allebei rustig. Dat zegt iedereen ook, ja, hij is echt rustig. Soms wel te rustig. De meesten zeggen dat hij het goed doet, dus daar ben ik blij mee. Dat hij zich goed gedraagt, dat is het belangrijkste. Succes. Doe je best. Hier wel. Hoe waren jouw eerste jaren bij een voetbalclub? Bij de Zwervers eerst volgens mij. Ja, klopt, ja. Hoe was dat voor jou? Toen was je 5? 5 jaar speelde ik Kabouters Mini F. Ik vond het echt leuk. Ik weet nog wel, ik werd 6. Maar ik mocht meteen in de F1 spelen. Zo goed was het. Dus ja, ik was 6 en ik speelde met jongens die al 2 jaar ouder waren toen. Dus dat was wel al meteen een uitdaging. Maar wel leuk. Van de Zwervers ging je naar het sportclub Feyenoord. Waarom maakte je die overstap? Ja, ik was toen 6, net 7. En toen, ik moet eerlijk zeggen, mijn ouders en ik wisten het verschil niet tussen sportclub Feyenoord en de echte Feyenoord. Dus ja, het was meer van Feyenoord wil je hebben. Ik hoefde ook niet, volgens mij ook niet op stagetraining. Ik kon daar meteen naartoe gaan. Ik speelde 2 jaar bij Feyenoord amateur. Dus toen in het tweede jaar, toen werden mijn ouders gebeld en
mocht ik daar stage lopen. Ik wilde het eerst helemaal niet. Want ja, ik dacht van ja, ik speel bij Feyenoord. En dan kwam Sparta. Zo was mijn gedachte een beetje. Toen ben ik uiteindelijk 3 keer stage geweest. En toen had ze mij uiteindelijk aangenomen. Of ik nou echt een talent was toen in de tijd, ja, ik denk het niet. Ik denk niet dat er precies om mij gevochten werd. Maar ja, ik deed goed bij die stagetraining en toen mocht ik naar daar. Hij werd gescout bij de amateurs van Feyenoord. En op het moment dat hij op het veld kwam zag je wel gelijk een persoonlijkheid. Dus hij was en groot, maar ook de potentie om een goede voetballer te kunnen worden. Je kijkt naar potentie. En op het moment dat hij komt, en dat is ook nog een persoonlijkheid die graag wil leren en elke dag de beste wil zijn. Dat was toen bij ons, je kijkt naar de fysieke voorwaarden, maar ook naar de technische voorwaarden. Die waren wel redelijk aanwezig, maar bij onder 10 kan je daar natuurlijk nog heel behoorlijk aan schaven. Dat was bij hem niet zo op het gros is het niet nodig, gedetailleerd wel, later. Ja, dat was een jongetje die graag wilde, met een glimlach op zijn bek, elke dag kwam om beter te worden. Stabiel, hele goede familie, hele leuke familie, dus geen twijfel. Ik kwam wel goed mee, eerlijk gezegd, ja. Ik had daar geen moeite mee. Was natuurlijk wel even nieuw. Maar ja, in dat team waren heel veel nieuwe spelers op dat moment, dus voor iedereen was het nieuw. 3 leuke jaren gehad. 1 jaar nog bijna kampioen geworden. Mijn laatste jaar. Dat is tegen Ajax. Hadden we kampioenswedstrijd verloren. Maar wel leuk gehad daar. Dat is de bal, hoor. Thuiswedstrijden bijna altijd. Ja, vaak speelt hij ook om 12 uur en dan trainen wij op zaterdag. Meestal in de middag. Dus dan ben ik hier om 12 uur. Daarna ga ik meteen trainen, dus dat is wel lekker. Onder 14, onder 15 zijn leuke teams. Vond ik zelf ook altijd leuk. Leuke jaren. Hoe doet hij het? Ja, hij doet het goed. Hij doet het goed, ja. Trotse broer? Trotse broer, ja. Zeker trotse broer. Ja. Zijn kijkgedrag is denk ik voor zijn leeftijd echt goed. Hij kijkt veel om zich heen. Weet wanneer hij 1 keer moet raken, 2 keer moet raken, moet wegdraaien. Heel anders dan mij dus. En ja, beide benen ook heel goed. En ja, het is gewoon een jongen die altijd wil winnen. Dus dat laat hij ook wel zien. Hij kan slecht tegen zijn verlies. Herken je iets van jezelf in hem? Ik heb wel uit betrouwbare bron gehoord dat jij vroeger ook niet zo heel goed tegen je verlies. Ja, klopt. Ja. Dat klopt. Dat zie ik ook wel. Het is toch wel bijzonder dat jullie beiden zo goed kunnen voetballen. Heb je daar een verklaring voor? Zit het in de genen? Ja, mijn vader staat hier, maar die was niet per se de beste voetballer of zo. Dus, ja, het zit wel in onze genen. Op het moment dat hij in beeld kwam bij Ajax, dan weet je al gewoon, ja, als zij de presentatie gaan geven die Ajax geeft, en dat gaat dan over als je onder 15, onder 16 haalt, hoe grote kans is dat je het eerste helft al haalt of dat je prof wordt, met al de beelden erbij van al die jongens en meiden die hier hangen. Ja, dan weet je al, dan moet je wel met een heel goed verhaal komen. En hij had het ook door dat hij denkt van ja, ik moet gewoon misschien wel de volgende stap maken om mezelf beter te kunnen uitdagen. Ik deed goed destijds, maar dat Ajax zou komen, ja, had ik echt totaal niet verwacht. Mijn moeder werd toen gebeld door de jeugdopleiding van Ajax toen. Die kwam me toen vertellen van, dat ze me wilden hebben. Meteen. Dus geen stage of niks, dus ze willen me hebben. Aan de ene kant vond ik het wel direct mooi. Ik heb er wel even over na moeten denken. Natuurlijk, Amsterdam, Rotterdam was niet ideaal. Maar ja, uiteindelijk ga je geen nee zeggen tegen Ajax. Maar uiteindelijk wil je de beste zijn, toch? Moet je ook bij de beste clubs spelen. Van Duiven, Jason van Duiven nog steeds. Van Duiven en een goede blokkade. En dan toch de 1-3. Jorro Hato. Wordt onderschept door Hato. Hato door. Hato is hem kwijt. Terugleggen. Nou, Missoy. 1-0. Een jongen die heel veel kwaliteit in zich herbergt. En eigenlijk als je de eerste opslag ziet, denk je, wat is nu eigenlijk zijn kwaliteit? En dat is eigenlijk alles in mijn ogen. Want hij is snel, hij is vrij sterk. Redelijk goede lengte, niet ontzettend groot als voor centrale verdediger bijvoorbeeld. Overzicht, goede techniek dus. Vrij compleet eigenlijk, een echte Ajax-speler vind ik wel. Bij Ajax onder 18 kreeg je te maken met trainer Frank Perenboom. Hoe was jullie contact en wat voor trainer was hij voor jou?
Ja, hij was natuurlijk wel een nieuwe trainer voor mij. Toen kwam van onder 17 naar de onder 18. Uiteindelijk wel een goede band. Hij heeft me aanvoerder gemaakt. Wel grappig hoe dat ging eigenlijk, want de voorbereiding hadden we een oefenwedstrijd. En de dag daarvoor belde Steven P naar mij. Was toen assistent. En Steven en ik hadden een hele goede band. Dus die belde mij. Om te vragen van, ben je klaar voor morgen? Ga je je best doen? Ik zeg tegen hem, ja, ik ga alleen mijn best doen als ik morgen aanvoerder ben. Hij zegt, ja, ik kan het voor je regelen. Ja, is goed, dan gaan we zien morgen. Dus was ik die dag aanvoerder. En sindsdien was ik eigenlijk heel het seizoen aanvoerder. Gedurende de voorbereiding merkte je wel dat hij bepaalde kwaliteiten had. Die met name op het voetbalgebied heel erg goed was. In het sturen naar spelers toe, dat hij daar nog een beetje rustig in was. Dus het was natuurlijk een jaar jonger. Ja, daar zagen we uiteindelijk wel een uitdaging in. Dus op het eind hebben we 2-3 aanvoerders benoemd. En uiteindelijk, omdat ik wel dacht van dit kan wel eens een goede speler gaan worden. En dat hadden we natuurlijk ook al zo besproken, dat hij talentvol is natuurlijk. Hebben we hem de aanvoerdersband gegeven om hem juist ook buiten het voetbal om in dat hele traject nog meer als leider te positioneren. Nog meer verantwoordelijkheid te gaan geven. Ja, ik was eigenlijk de jongste. De jongens van een jaar ouder en de jongens van 2 jaar ouder in het team. Het was niet altijd makkelijk in het begin. Maar ik moet zeggen, ik heb daarna wel goed opgepakt. In eerste instantie een aanvoerder die zelf alles ging oplossen. Dus als er ergens een probleem was of de spullen waren niet op orde. Bij de onder 18 hebben ze nog best wel wat verantwoordelijkheid ook in spullen dragen. Naarmate hij hoog komt wordt het wat meer voor ze geregeld. Maar hij moest daar ook mensen aan gaan spreken. Als er situaties zijn die niet klopten. Of ik kwam bij hem van, luister Jorel, er is daar de kleedkamer niet schoon. Of het is een zootje. Of we lopen het veld af en er liggen nog bidonnetjes of hesjes. Hoe gaan we dat oplossen? Ja, en dan moest hij gaan naar, moet ik dat dan doen? En in eerste instantie ging hij dan zelf de spullen pakken. Nou, we hebben op een gegeven moment wel gezegd, nee Jorel, jij bent niet een hulpje die alle spullen moet doen. Jij moet gaan sturen. Hè? Dan zeg je, joh, jij pakt de spullen, dan pak jij de spullen. Dus je moet echt gaan leren aan- en uitspreken naar anderen toe. Want in het veld moet je dat ook doen. Ze zeiden altijd van, we hebben dingen nodig om je te blijven prikkelen. En hoe ze het uiteindelijk hebben gedaan, weet ik niet, maar het was wel gelukt. Ik was stilletjes. Ik wilde wel helpen, maar stilletjes. Uiteindelijk nam ik verantwoordelijkheid, want ik moest verantwoordelijkheid nemen. Uiteindelijk werd het automatisch en had je geen band meer nodig. De natuurlijke leider was hij. Zonder dat hij dat met stemverhef of op een vervelende manier hoefde te doen. Het was op een gegeven moment gewoon vragen van, joh, luister, jij doet nu even de spullen. En hij hield ook heel goed bij, dan die. En niet steeds dezelfde of dat soort dingen. Dus ja, dat nogmaals was heel natuurlijk. Wanel, laat hem liggen, laat hem vallen. Nou, nu dan Hato. Ja, alsnog 1-1. 16 jaar. Megatalent. Oktober of zo, 2022, dat ik mijn debuut maakte bij Jong tegen Dordrecht. Vanaf 2 januari was ik toen officieel speler van Jong. Een week daarna of 2 weken daarna maakte ik mijn debuut. Tegen Den Bosch? Tegen Den Bosch, ja. En dan valt zo dadelijk een speler in van 16. Jorel Hato, linksback. En wordt gezien als een van de parels in de jeugdopleiding van Ajax. En een maand daarna, Eredivisie debuut. Het ging echt snel. Op dat moment sta je er niet echt bij stil, want het gaat allemaal zo snel. En het gebeurt allemaal zo snel. En ja, je moet gewoon met de dag meeleven. Dus dat deed ik ook gewoon. Het waren wel gewoon mooie momenten. Hato grijpt meteen zeer goed en gedecideerd in. Hato. Lekker de bal en daar is hij. Daar is de goal van Jorel Hato. Hato. Het is 1-2. Daar is Hato, vrije kopkans en dan is het gelijk. Hato, Taylor had wat ruimte achter Mantalos, nog steeds. Taylor! Vellenreuter, die bal blijft liggen, wordt binnengeprikt. De goal van Jorel Hato. Hij heeft wel een positieve uitstraling. Nou, kom maar op, ik doe mijn dingetje. Hij kapt bijvoorbeeld op het juiste moment iemand uit bijvoorbeeld. Die uitstraling moet Ajax ook altijd hebben. Dat je jeugdspelers in kan brengen en die bravoure ook uitstralen. Hij is daar echt een exponent van in mijn ogen. Toen kreeg je ook al best wel snel die band bij Ajax 1 om. Maar toen stonden 1-0 achter en
Volgens mij Chuba kwam erin en die gaf toen die band aan mij. Helemaal niet besef van ja, ik heb die band om. Er staat 1-1, Almere City uit, nog een paar minuten. We moesten winnen, we moesten scoren. Maar ja, dat besef zit er dan ook niet in. En de tweede keer was tegen Athene. Toen hoorde ik het de dag van tevoren al. Ik sliep die nacht wel goed, eerlijk gezegd. Toen besefte ik van, oké, ik heb morgen een wedstrijd. En ik ben aanvoerder. Het is wel iets speciaals. Hij was 17 volgens mij en toen kreeg hij die aanvoerdersband en de linker centrale. Maar als centrale moet je gewoon heel veel praten. En je moet alles neerzetten. En ik was ook altijd aanvoerder in de jeugd en ik praatte gewoon heel veel. Ik coachte bijna bijvoorbeeld Mark Overmars als hij een voorzet moest geven bijvoorbeeld. Zo was ik altijd bij. En ik weet niet of hij dat heeft, eerlijk gezegd. Dat durf ik niet te zeggen. Ik hoop dat hij, als hij centrale verdediger blijft, dan moet hij dat gaan doen. Welkom bij de Eredivisie Award. Ja. Leuk toch? Spannend een beetje. Jawel, wel een beetje. Maar normaal, gezonde spanning. Je wordt niet gezenderd, is niet nodig. Als je wil, kun je eventueel een poedertje op je gezicht krijgen. Is niet per se nodig. Nee. Dan is het helemaal goed. Je plaatst even aan de tafel. Zal ik jou even laten zien, of je het fijn even laten zien hoe het uitziet, waar je het hebt? De winnaar van het Johan Cruijff Talent van het Jaar Award 2024-2025 is Jorel Hato. Ja, Jorel, een zeer terechte prijs als je het mij vraagt. Het is een pijnlijk seizoen uiteindelijk voor jullie, gewoon een pijnlijk einde. Verliezen hoort helaas ook bij topsport voor jullie. Heb je al een beetje ruimte om ook trots te zijn op wat jullie hebben laten zien dit seizoen en van waar jullie zijn gekomen? Ja, zeker. Ik ben absoluut trots op de jongens. Natuurlijk, als je met 5 wedstrijden nog 9 punten voor staat, wil je dat uiteindelijk niet uit de handen geven. Maar wat ik zeg, ik ben zeker trots op de jongens. Mag ik nog een heel groot applaus voor Johan Cruijff Talent van het Jaar 24-25 Jorel Hato. Gefeliciteerd. Dankjewel, hij is winnen. Hij is winnen. Gefeliciteerd Jorel met deze mooie prijs. Wat betekent het voor je? Ik wist sowieso al van mezelf dat ik een goed seizoen achter de rug had. Ik denk dat deze hem wel goed bevestigt. Dus nou, ik ben alleen maar blij met deze prijs. Het liefst had ik, moet niet tegen iedereen zeggen, maar ik zou deze inruilen voor kampioenschap. Natuurlijk, dat begrijpt ook iedereen toch? Ja. Maar verdooft de pijn een beetje. Als je aan Ajax denkt en aan links centrale verdediger denkt, denk je aan Frank de Boer. Denk je dat hij ook die status kan bereiken, dat hij dat in zich heeft? Ik denk het wel. Dus, hij heeft heel veel kwaliteiten. Als hij zich heel goed ontwikkelt en ook verbaal, dan kan hij echt een uitzonderlijk goede verdediger worden. In mijn ogen zou het een perfecte speler voor Barcelona zijn. Zoals ik hem zie, en ik denk ook heel veel andere mensen ook, dat hij een van de pareltjes is van de exponenten van de jeugdopleiding. Het slimste is om per seizoen te bekijken. Dus dat doe ik ook. Natuurlijk wil je wel uiteindelijk dingen bereiken. Champions League, WK, EK. Het zijn de mooiste dingen. Ik heb nog alle tijd, dus ik wil niet zeggen over 2 jaar moet ik de Champions League winnen. Ik heb nog alle tijd. Maar is dat je ultieme voetbaldroom, Champions League winnen? Nee, WK, denk ik. Nederland heeft nog geen WK, dus dan wil je wel
bij zijn als het gebeurt. Ik heb nu een paar keer op het hoogste niveau gespeeld. Ik heb tegen de beste ruiter van de wereld gespeeld. Ja, ik denk dat die wedstrijden, en dan hier in de Nederlandse competitie is het de grotere clubs, dat je daarin gewoon moet laten zien hoe goed je bent. En uiteindelijk, wat ik zeg, de dingen die je al goed kan, door blijven ontwikkelen. Waardoor het uiteindelijk top wordt. Hoe zou jij je tijd tot nu toe bij Ajax omschrijven? Ja, Ajax is thuis voor mij, denk ik. Nu 7 jaar. Eigenlijk, ja. Ik voel me gewoon thuis hier. Je hebt hem nu al vaak gewonnen in de vloer, hè? Nou, kijk eens. Hey. En ophouden, hè? Ja, ja, nee, laat maar.